Moelen met Pelt, welkom. Immer op zoek naar interessante lui uit Parkstad die een interessant verhaal te vertellen had. En nu had voor een mevrouw, dat is een levende legende in de heerlijke horeca. Paula Kien, geboren Ries. Paula, wat fijn dat ze in ons programmaatje wil komen kallen. Leuk. Hartstikke leuk, hartstikke leuk. Even verzetten ons, want ik ga zoveel te vragen. Maar wat wil ze drinken? Ik heb weer maar piepje. Een piepje? Ja, zeker. Ja, alle wielen zijn dat van die veutjes, hè? Is dat ook goed? Prima. Ja. Een pelsje gegeven voor Paula. Ja. Moelen met Pelt. Moelen met Pelt. Paula Kien, verkallen met dich, omdat je volgens ons heel veel te vertellen had over heden en verleden. Maar we beginnen allemaal bij het begin. Waar stond het weegje van Paula? In Kerkroo. In Kerkroo? Mijn ouders hadden een horecazaak in de Pieterstraat. Chevemet? In Chevemet. Oké. Ja. Ik ben in 1943 geboren. En tijdens na de oorlog zaten de Amerikanen daar. Hoofdkwartier in de zaal. Met haar pap en de mam in de zaak. Hadden er door dan, ja, de was toen wou nog baby, maar Ja. had ze dat nog even metgegeven van de evacuatie en zo? Wordt dat Nee. toch ook? Nee, Nee, dat nee. was alleen in het centrum. Ja, daar had ik niks van meegekregen. Oké. Maar wanneer is er dan een heerlijk komen? Nou, mijn pap, dat was een dancing. En toen in die tijd wilde hier elke weekend live muziek. En ik kreeg een keer, ik kwam maar 1 keer per maand vergunning. En dat vond ik niet genoeg. En toen werd ik voor het Kegelpaleis inhalen. Toen kreeg ik elke week vergunning voor orkesten. Dat Kegelpaleis bestond toen al? Dat bestond al, maar Ja. dat waren kegelbanen, zoviel ik weet. Oké. Maar het verleden van het Kegelpaleis, dat weet ik niet. Nee, maar die kwam dus in het Kegelpaleis. Die pap, dat was met de naderhand door de jaren heen natuurlijk goed. Dat een beetje echt de vuurman van de hele horeca. Een heel bekend figuur in de stad. Want je weet me Ja. zei, hey, toen, we moesten doen, niet alle bij die wingbullen. Ja. Als ze toch niks verloren. En dat toen, de zaak. En toen zag ik, geloof ik wel eens het zien. Ja, en dat had hij gedaan. Ja, dat had hij gedaan. Dat had hij gedaan. Vrouwen gelukkig 6 of 8 kegelbanen. 10 kegelclubs. En er wordt dus van maandag tot en met vrijdag gekegeld. En of het worden dokters, dan worden zakenlui. Grote namen van die hele toen in die tijd zakenlui. En die kegelden van maandag tot en met vrijdag. En soms wordt over die kegelbanen de dansvloer lag. Ja, Wordt de oké. ganse zaak verbouwd. En hoe gongs ongerwiel, gongs Ik zat op naar de school? Milo Maar de legerschool, waar was de legerschool? in Chevemet. Oh, dat had ze nog in Chevemet. Ik had 12 jaar bij van de hele komen. Ja, Dus oké. En toen naar middelbare school worden de de Mulhouse. Milo, in de Klomstraat. Oké, dus dat wordt er echt hem. Ja. Die woonde het ook Ja, ja. boven de Ja, zaak. vrouwen gingen woonkamer. Want de woonkamer boven dat was voor de Herrens dameskoor. En vergaderingen. Dus de oma had me goed gebracht in de keuken, jongen. En de mam zong en breng het de tier kwam. Oké, de mam die werkte ook echt Man werkte volständig alleen met... maar. Ja. Ja. En toen best op een gegeven moment ook al vrij jong, denk ik. Ja, ik was 16, 17 jaar. Hoe het is ook ingezet. Kroeg ze Ja. een deenblad in de heng geduid. Nee, daar ben ik nooit goed in gewerkt. Nee? Alleen maar tappen. Oké, achter de tap. oké. Want ik wilde gaan weer leren. En toen zag mijn pap niks ervan. Ik was niet voor andere lui te gaan werken. Dat is allemaal van dichtheid. Zag ik hem zo over klaar. Was je alleen heen? Was je enigszins? Nee, een broer, maar die was 11 jaar ouder wie mij. Ah, natuurlijk. En daar hadden we een woningschauffeurderijhouder heen. Dat dan meubels chaufferen. Ja. En toen, wat er net te doen was in de zaal. Judo-kampioenschappen, doevententoonstelling. Een stuk of 6, 7, 8 dingen. En deze middagen was ze kon komen eten. En opeens kwam een groepje Engelander in Kegelpaleis. Ja, maar ik net te vlot gaan, daar komen we van nog op. Ja. Want wat ik even zou willen weten, we hadden tegenwoordig allemaal over die woke-discussies. En ja, dat we natuurlijk moeten weten, vooral de manskeels, wie ze zich ten opzichte van vrouwen moeten benoemen. Maar wie was dat in die tijd? Wie toen als knap jong meisje hingen die teegstongs? Nou, in die tijd komen de ouders dus met de dochters
van 17 of zo. Die kwamen naar mijn pap. Die zegt nog, Tuin, verlaat onze dochter hier komen dansen. Let zo een beetje op hem. En mijn pap zong alleen maar achter in de zaal. De doorgang is niks. Er was een dansmeester. Die keek op de dansvloer. En ben zo'n meisje waar mijn pap op moest passen. Ongelukkig met een jongen achter de boete wel. Dan kon mijn pap hem terughalen. Waar. Dus die dochters voelden zich veilig daar. Ja, maar wie wordt dat verdicht dan? De stong zingen de tier. Ik stond in de En de tier. kroos opmerkingen? Of... Nou, ja, van alles hè. En om 12 uur was ik klaar. En dan ging ik wel eens zingen met de band. En dan moest ik bij mijn vriendinnen zitten. En dan moet je dan, en dan stond mijn pap te kijken. Om me een beetje te wassen of zo. Ja. En een hele hoop, ik denk 5, 6, 7, de Hunters, Rocking Shadows, Blue Diamonds nog. Dat waren de bands die speelden bij u? En die speelden dan 2, 3 maanden achtereen. Oké. Ja, want Simon van de Rocking Shadows, daar hadden ze nog een uitnodiging geschreven. We zijn toen in het casino geweest in Trebeek, waar mijn pap ook een oor konden. Dat ze zo goed op worden gevangen. Kegelpolice, dus in de rock is er ontvangen. En er kwam van alles bij je, hè. Engelanden, Hollander, Duitsers. Dat gebeurde nooit gehad. Nee. Rassendiscriminatie of wat dan ook. Ja. Of MeToo, of wie dat allemaal. Ja. Dat bestond toen allemaal niet. Nee. En zich dan misdroeg. Er wordt achterom de boete. En dan kwam de werker nou op, Toontje, mag ik alsjeblieft, ik ben niet toen en nooit meer. Dus ja, prachtig. nooit had gemerkt van ruzie of wat dan ook. Gewoon heel lang nog dit. Voor de jongere kijkers, het Kegelpaleis waar u verhand, dat is tegenwoordig is dat de Nieuwe Nog, een gedeelte van de Nieuwe Nog. Bist u er nog wel eens geweest? Is er nog wel eens naartoe? Ik stond daar bovenin en denk ik, daar niet geslapen. Ja, mooi hè. Ja. Nou ja, het is wel prachtig geworden natuurlijk. Ja. En dan kunt ze natuurlijk ook op... de steeds daar hingen die tiek. Die manslui die denken, boah, leuk voor ons dat dochtertje van de Teun. En op een gegeven moment kunnen ze toch heen met een Engelsman wie kind dan zoeken het. Nee, de Engelsman die was al door. Die was al door? In de Geilenkirche. Ah zo. Die was MP in Geilenkirche. Die was het laatste jaar dienstplicht. In Engeland is Joren in Geilenkirche terecht. En die kwam op stap in Heerlen? En die komen toch of die in Engeland, die komen elk weekend naar Heerlen. Okay. Die ging in Hamburg verhandelt over Rick Kien. Ja, die ging in Hamburg buffet slapen voor 5 gulden. Bij ons waren de kapper, Halmans, net voor het Kegelpaleis moeten ze geschoren voor 2,50. En dan gingen ze naar Venetianen voor de serveersters. En die zoten dus aan de tier in het Kegelpaleis. En dan ging... Zo is het gebeurd. Ja, dan ging een funkje aan. Ja, en toch had mijn ouders aan niet tegen kunnen houden. Nee, oké. Want dat Kegelpaleis dat had natuurlijk nog heel erg lang bestaan, maar op een gegeven moment zijn de oude van dicht door gestopt, denk ik. En toen ben je ook ondertussen getrouwd met Rick. Ik ben in 64 getrouwd, in het Kegelpaleis. Oké. Ja, waar de hele familie uit Engeland, zo'n familie, was door. Ja. En dus toen had ik nog even nagedacht, Kegelpaleis. En of een gezin of een zaak. Ja. Maar alle twee, dat wil ik eigenlijk niet. Dus het wordt gezin? Ja. En dat wordt Engeland. Engeland vertrokken. Toen zagen ze allemaal, boah, du gehst weit weg. Zijn voor dich nooit meer, ben ik weer allemaal meer. Goedkope vliegreizen of tunnel bestond toen allemaal niet. Nee. Dat duurde toen ik geloof ik 11 stond om in Engeland te komen met de boot. Maar de kinderen zijn ook doorgeboren? Hij is doorgeboren. Ja, oké. En er is nog veel weer gegaan, of kunt dat pas later? Nee, dat kan later. We zijn 5 jaar in Engeland geweest. En de houdt heimwee? Geen minuut. Nee, maar er is wel teruggekomen. Ja, ik voel me door in het gezin van mijn schoonouders. Daar voelde ik me echt thuis. Ja. En we waren ook met een stel van 6, 7 koppels. Allemaal jong getrouwd, zonder kinderen. En de ene en de andere die wilde met een gezin starten. Maar geen ene wilde kinderen goed brengen in Londen. Dat was in Londen? Ja, Londen had ik gewoond.
Die ging naar Australië, dat stel ging naar Canada. Ander stel dat ging naar het platteland. En wat zouden we hier doen? Ja, dan hebben we besloten, we gaan een jaar naar Nederland. Een jaar, wanneer het niet lukt, gaan we alsnog naar Australië. En dat was moeilijk. Want je kreeg de boel natuurlijk zijn Engels moet proberen, heb ik. Dat eigenlijk gewoon het Nederlands sprak. Een hele moeilijke taal om te leren. En als ik toen aangemeld bij de afstand, maar dat lukte allemaal niet snel genoeg. En juist weer op het punt stonden om te vertrekken, kroeg ik de baan bij de afstand, voor een huis in de Hagedornstraat. Einde verhaal, zijn we gebleven. Oké. En naderhand, ben je wel naar Australië gegaan? Ja. Ik weet niet meer welk jaar dat was. Maar op een gegeven moment ik ging elk jaar naar Australië met carnaval. Dat is in de broer. En carnaval betekent voor hem niks. Hè. En ik vond carnaval wel leuk. Want daar had hij een broer, dat was weer een zakenman. Daar hadden we een grote discotheek op het oog voor ons, een Surfers Paradise. Dat was een beetje Valkenburg van Australië. En belang verhaal kort te maken, dat is niet gelukt. En toen hebben we gezegd, nou, we willen niet voor goed hier blijven. Ik heb dat best wat veel ontmoet die daar achterblijven voor de kinderen of heimwee hebben of weet ik wat allemaal meer. En dan hebben we gezegd, nou ja, de leeftijd van de kinderen die zijn is nu nog dat we ze met terugkrijgen. Ja. Want we willen niet hier blijven en straks de kinderen hier verkering krijgen, weet ik wat allemaal meer. Ja. En toen zijn we weer teruggekomen. Okay. En toen kwam Bekkerveld. Ja, nou ja, om een Bekkerveld in die kantine is ze jarenlang geweest. Ik kon het vergelijken voor hebben, maar nu eerst een beetje muziek, wat ook in de kantine van Bekkerveld wat is hoe het opgezet en wat op het Giekerfeestje wonderen deed. Paradise by the Dashboard Light van Meatloaf. Waarom? Dat zong ik allemaal met Maarten de Wever in de kantine. Zondags was altijd feest. Ja. Dan denk ik, moest je het erin maken. Gaan we het doen met 50 uitjes, kook ik geen hoden in het gezicht geduid en dan heb je al, weet ik wat allemaal meer. En toen kwam een liedje en die kost vertekt en er wordt een liedje gezongen. Ja. Of ik zong Tina Turner of weet ik wat allemaal meer. Maar dat was allemaal feest. We kennen het alle nu. Paradise by the Dashboard Light van Meatloaf. Well, come on, hold on tight. Though it's cold and lonely in the deep dark night, I can see paradise by the dashboard light. Ain't no doubt about it, we were doubly blessed. 'Cause we were barely 17 and we were barely dressed. Nou ja, Meatloaf wordt extra huren, denk ik, in de kantine van Bekkerveld. Op een gegeven moment, hoe is het? Casa Vuba, hè? Zijn ik dat gehoord? Casa Vuba. Ja. En dat is ze 12 jaar beheerster geweest. We hebben de kantine gehuurd van de voetbalvereniging. Ja. Dus we waren eigen baas. Ja. Ja, zo ging dat. En dat verrekt, hè? Dat waren de 12 mooiste jaren van mijn leven. Ja, echt? Echt. Ik wil geen café. Een café wordt nachtwerk. En elke dag in de kantine wordt. Overdag altijd vrij, hè. 3 avonden en dan van zaterdag naar zondag. Toen was nog een apart jeugdroom. Dus vrouwen zaterdag alleen de veteranen. Vaak tot 2, 3 uur s'nachts. En dan zondagsmorgens weer om 9 uur, hè. Tot sluis. Ja, want die jongens kunnen een feestje vieren door. Hè? Die jongens kunnen een feestje vieren. Ja. En de klanten, dat zijn eigenlijk allemaal vrouwboeren. Ik ben bij de supportersclub ben ik nu bij. Voor alle toetswedstrijden zijn we door. En dan ik heb er 3 generaties metgemaakt. Hè. Die toen zwanger waren, die vrouw leert zijn nu oma's. Ja. En ik heb er 8 of 10 geweldige vriendinnen van die gehouden, die mij nu nog altijd op sleeptouw nemen. Okay. Ik ben een jaar of 10 of 15, dat ken niet, 10 jaar zeg maar. Ben ik met die vrouw nu elk jaar buitenland geweest. 5-daagse tripjes. Tot mijn 75ste. En dan zien we elkaar nog. Elke toetswedstrijd.
En we treffen elkaar elke maand of zo. Ja. Dus ik heb mijn sociale leven daarvan overgehouden. Ja, Daar ben ziek. ik heel dankbaar voor. Ziek. Ja, dat is helemaal Drinkens, lekker. Paula, Ja. vind je dit lekker? Zeker. Oké. Gezondheid. Want je moest blijven smeren, dat hoef ik tegen niet te vertellen. Hey, en dan, na die 12 jaar functioneren geweest, had je gezegd van ja, laat maar een, Ja. maar een Ja. jongere doen. Ja. Want het is al met al toch nog Het is even goed net. geweest. Ja. Dank ik. Ja. Maar, nou ja, kijk, mensen een groot pilsje tappen is maar een kampioenpilsje tappen, dat is 2. Maar dat houdt de brandbrouwerij wel in de gaten, dat is toen ze een kampioentapper is. Nou, nee, helemaal niet. Ik heb nog meegedaan aan de biertapwedstrijd in Kegelpaleis, moet Ja. ik maar tweede. Nou ja, me dunks. Nee, dat is niet lang gekomen. We zijn gestopt. Ik dacht dat ik klaar was met de horeca. En toen ben ik een jaar heen geweest, dat vond ik heerlijk. Toen begon het te kriebelen. Ja, Denk ik, nee, dit is het niet. Je bent toch te jong om niks te doen. gepensioneerd Ja. te zien. En toen wist ik dat ik aan kelken wilde. Ik was natuurlijk immers een vertegenwoordiger van mij, maar ik zei, wie gaat dat eigenlijk door? Om daar tussen te komen zitten, moest ik aanmelden bij ADECO, arbeidsbureau of heet dat, in Valkenburg. Uitzendbureau misschien. Uitzendbureau, Ja. sorry. Ja. En ik heb een mooie cv gemaakt. Hè. En ja, dan ben ik in Maastricht beginnen. En wat nu toe is, weet die brouwerij. Die is De nu Ridder. toe- De Ridder, daar ben ik begonnen. Ze dus mich te weten, ik wil naar Wilre. Ben ik in Wilre terechtgekomen met een 0-urencontract. Dus ik kon uitkiezen wie vaak ik wil werken. En dat was nooit 's avonds en nooit weekends. Dus dat was het. Ja. En dat wordt dan voor gezelschappen ook, hè, die door een rondleiding kroegen. Want ze ging werken, wordt ze nooit. Er kwam een vrijgezellengroep, en een groep burgemeesters, en een groep vrouwen, en een groep... Alles wat ze zeg maar, kunnen bedenken, hoe de toeristen, hoe het ganse land. En alles wat je hoefde te doen, is op perfect beeld stappen. En de kamers die serveerden, hè, dat Ja. was gratis drinken toen. Ja, hoeft niks af te rekenen of Niks, beter hoort. niks, ze Alleen waren perfect. Ja. Maar ja, gaan vaak 40, 50 stond door. En dan werd ik gedreigd. Dat wordt derde ziek en dan moest ik toch wel voor invallen. Ja. Maar dat was helemaal geweldig. Ja. Dan heb ik dan mijn 74 zo gehad. Ben ik dan blijven werken. Ja. Maar dan had ze ook nog gehad in de Rodahal gedaan. Weet je wat dat dan? Dat was Vuurbekkerveld wordt dat. Ah, oké. Tijdens het Kegelpaleis. Mijn pap zat in de commissie van bijstand. Ja. En ik ken de naam niet meer. Dat is ook bij de Kerkruidscher Vastelovensverein. En die zochten iemand voor de Rodahal te exploiteren met de carnaval. Ja. Want de carnavalsvereniging van Kerkroo, die huurde de Rodahal van de gemeente. En de vereniging zelf die doet dan de artiesten, muziek. En weer doen dan de horeca. Mijn papa is er begonnen. Ah, Ik kan me die nog nog. herinneren dat de houten waterboet in de snij zongen. Koeling over net was. Grote staven ijs. Ja. En dat was, ja, niet gans in het begin, maar wel toen was de Rodahal nog jong, zeg maar. Ja, hè? ja. ja. Er ga geen beveiliging of niks. Er komt er huisbrand, er komen dinsdags. Klonen treffen, komen kijken, komen achter op het vet kijken. En dat was geweldig om te zien. 3000 lui die door aan het springen waren. En dan gingen we donderdags gingen we erheen, voor de carnaval, tot er gewoon zich ernaar. Even door slapen. Oké. En vroeger dat was nog met rollen, met bonnen, met kelners. Oh, penningen bestonden toen nog niet. Hè. En waarschijnlijk lang douchen ook nog en sturen. Lang Ja, douchen, ja. ja. Moest ze Ja. nu met komen met de Ja. vastelovend, hè? Die kelners die liepen over de dus met 3 dienbladen op bij. Nou, dat zijn echt van die beersleppers. Ja, hè. ja, ja. Hey, maar wat ik dan nu toch ook nog even wil weten, Paula, dat had niks meer met beer te maken, maar daar had ze ook nog, op het Duits had ze nog vrouw Antje gemankeerd. En gewoon nog even er tussendoor gedaan. Dat moest ze ons toch ook nog even Gewoon vertellen. even uit de horeca. En toen zag ik een advertentie in de krant, zo kaasmeisjes gezocht. Ik denk, och ja, waren hier of 30 geloof ik. Tot en met 30 of zo, ik word 32, maar ik natuurlijk gelogen. Hè. En dan ben ik op sollicitatiegesprek geweest. Ja, en dan kon ze beginnen. Natuurlijk een opleiding gekregen, heb ik kieswet gemaakt, wist dat moest je niet, bla bla bla. En ik kreeg over een brief toe, want
Internet bestond toen nog niet. Ik kreeg een brief toe, ze moest zich melden om der datum in Keulen, hotel, wo die afgehaald op het station. En dan gewoon hotel, het is morgens om 9 uur begonnen voor. En zo of op een beurs. Of in een Nederlandse bocht ergens. Moesten we de PR doen, dan kwam er burgemeester en wedstrijden, weet ik wat allemaal meer. Van alles gaat. Maar dan word je vaak 2, 3, 4 dagen weg. En dat bevoel ik toch niet voor de kinderen. Nee, dat moest ze doen, want ze doet niks achter ons te laten. Maar het was wel een geweldige tijd om mee te maken. En ik met Nico Hagen in een koets gezeten. Dat weet ik nog, optocht. Grote happenings worden dat wel. Foxy Foxtrot. Ja. Nou Paula, ik ga in die lippen gehangen. Ik denk dat jullie hem ook versleten af met een Elske en een boodschap van dich aan de lui heen. Nou Lu, liefst gezonk. Maak toch niet druk over dingen die dat niet toe doen. En mijn lieve vriendinnen, I love you to the moon and back. Dat wordt het dan. Geweldig Paula. Gezondheid. Angerwerk bij Moelen met Pelt. Ik heb 8 jaar bij het onderwijs gezeten. Na 8 jaar kwam de bezuiniging in het onderwijs. Dat betekende klassen groter, onderwijzers weg. En toen word ik de eerste keer geconfronteerd met het LIFO-systeem. Last in, first out. Ik was het eerste lidste daar binnengekomen. En dat betekende dat ik, indien er ontslagen zou vallen, ik als eerste eruit zou moeten.